Dus wat wij doen is eigenlijk toegepast onderzoek in de fruitteelt op alle relevante economische fruitsoorten van Vlaanderen. En dat toegepast onderzoek dat kan van alles zijn, machinebouw, teeltechniek, gewasbescherming, whatever. En wij doen dat eigenlijk in een prachtige infrastructuur. We hebben 62 hectare met allerlei fruitsoorten. We hebben labo's, we hebben serres, we hebben tunnels, we hebben wat we nodig hebben. En we zitten met 100 mensen, personeel, waarvan ieder zijn specialisatie heeft, het zij in de teelt, het zij in een discipline. Bijvoorbeeld mensen die alleen met ziekte bezig zijn en andere mensen die alleen met kersen bezig zijn. En we zoeken elkaar op de kruispunten van die activiteiten. En belangrijk is dat wij eigenlijk toch wel, we bestaan dit jaar 85 jaar met onze activiteiten, PC Fruit plus de voorlopers ervan, dat wij internationaal heel sterk geconnecteerd zijn. Op veel vlakken, op al die fruitsoorten waar we dus al jaren mee bezig zijn, niet zozeer nog niet in de wijnbouw natuurlijk, maar het feit dat we geconnecteerd zijn op andere gebieden, laat ook gemakkelijk connectie toe in die wijnbouw. En dat is denk ik heel belangrijk. We willen eigenlijk ook één technisch loket zijn voor de wijnbouwer. En de dame die hier ziet opstaan, dat is Vicky, dat is eigenlijk onze wijnbouwonderzoekster. En zij is eigenlijk het aanspreekpunt voor de proeven die gebeuren, voor technische vragen die je hebt. Maar belangrijk is dat zij geconnecteerd is met de rest van PC Fruit, waar mensen actief zijn op alleen ziekte of op alleen teeltechniek. En zij kan door die band, door die samenwerking binnen PC Fruit u verder helpen, maar het is ook gemakkelijk als u één aanspreekpunt hebt. En de strategie toen wij 10 jaar geleden, dus wij zijn dit jaar 10 jaar met wijnonderzoek bezig, daar hebben wij moeten kiezen wat gaan we doen. En we kregen daar geld voor vanuit de provincie Limburg. En we hebben gezegd, ja, er zijn wijninstituten in het buitenland die zo groot zijn als PC Fruit of groter en alleen op wijnbouw werken. Dus gaan wij het warm water terug uitvinden? Nee, we gaan hier voor de eerste keer in onze geschiedenis van PC Fruit gaan we kiezen voor de Chinese strategie. Dus gewoonlijk proberen wij voorop te lopen op het gebied van toegepast onderzoek in de wijnbouw op vele terreinen. Maar hier gaan we de Chinezen nadoen. We gaan kijken wat gebeurt er in het buitenland en hoe kunnen wij dat wat in het buitenland gebeurt, zowel in de teelt als qua onderzoek, vertalen naar Vlaanderen. En er zijn 3 belangrijke elementen die we daarbij gebruiken. En het belangrijkste element is ook onze experimentele wijngaard. En we hebben daar eigenlijk in die experimentele wijngaard zowel gekozen voor de klassieke variëteiten, waar nog heel veel aanhangers voor zijn, maar ook voor die nieuwe resistente variëteiten, de piwis, die voor een stuk de teelt ook zullen verduurzamen. Verder gaan we in die wijngaarden ook een groot probleem van de fruittelers voor de wijnbouwers oplossen. Zij hadden vaak een gebrek aan middelen. Middelen om hun gewassen te beschermen tegen ziekte en plagen. En daar hebben we dan specifiek op gewerkt door proeven te doen dat zij via een werkgroep Minor Uses eigenlijk bijkomende middelen hebben. En vooral, we kijken naar een validatie van die technologie of dat onderzoek dat in het buitenland is, wat doet dat op Vlaamse bodems? En het gaat dus over facts en figures, stukjes storytelling, maar met de cijfers erachter. Dan hebben we gemerkt, oké, om die testen in de wijngaard te beoordelen, heb je een experimentele vinificatieruimte nodig. Dus we maken van die teeltechnische proeven, van die bemestingsproeven, van al die proeven, maken wij basiswijnen en dan gaan wij op die basiswijnen de resultaten van die proeven beoordelen. Zo wordt dat internationaal gedaan. Wij moeten dat niet anders doen als de rest van de wereld op een bepaalde manier werkt. In die vinificatieruimte gaan we ook kijken, die nieuwe rassen, wat komt daar? Is dat te vinificeren? Is dat mogelijk om daar een goede wijn van te maken? En we hebben zelfs al in een project consumentenonderzoek gedaan over wat is eigenlijk de toekomstige consument, welke wijn wil die hebben? Want we kunnen ons focussen op de champagne-liefhebber van vandaag, die 70 jaar oud is. Maar als je dan met je nieuwe rassen daaraan komt, is die consument natuurlijk weg. En we moeten kijken wat is het smaakbeleving van de toekomstige consument. En dan tenslotte wil ik aanhalen dat wij dicht bij wijnbouwers zitten. We worden gestuurd door een adviesgroep van 12 wijnbouwers over heel Vlaanderen. We geven startersadviezen en we starten dit jaar ook met analyses en advies, dus terug facts en figures. Ik heb hier een aantal mijlpalen opgesomd. We zijn in 2014 begonnen, onmiddellijk een eerste
proefwijngaard aangelegd, kort nadien gevolgd door die vinificatieruimte. Daarna, onder impuls van Giselij, Houwe hier aanwezig, hebben we een tweede proefwijngaard die vooral focust op nieuwe resistente rassen. En in 2020 konden we al ons eerste internationaal onderzoeksproject binnenhalen, namelijk met Italië en met Duitsland. En we hebben daar eigenlijk een sprankelende wijn gemaakt, daarom Spiwi, een sprankelende wijn van Piwi-variëteiten, gericht op die jonge consument. En vanaf dit jaar starten we met wijnanalyses en adviezen op die wijnanalyses die we kunnen aanbieden aan de teler. Nu kan u zeggen, dat is allemaal fijn, hè? De provincie gaat daar onderzoek voor gaat daar middelen voor vrijmaken, maar heb je ook al resultaten op die eerste 10 jaar? Ik haal er een paar aan op technisch vlak. We zitten momenteel op PC Fruit met 26 rassen die geëvalueerd worden onder Vlaamse omstandigheden. Dat wil zeggen, worden die snel genoeg rijp? Hoe smaken ze? Hoe gemakkelijk zijn ze te telen? We hebben al 8 masterthesissen en dit jaar zal er een eerste PhD samen met KU Leuven worden afgewerkt over de wijnbouw. We zitten dus jaarlijks met leidraden over gewasbescherming. We hebben, door die proeven te doen, hebben wij eigenlijk kunnen zorgen dat er 15 nieuwe erkenningen zijn qua gewasbeschermingsmiddelen. We hebben dat consumentenonderzoek gedaan met Freiburg. En vooral ook, we hebben al een duurzame band gesmeed met buitenlandse samenwerking. Niet alleen Duitsland, Italië, maar ook Frankrijk, Nederland en zelfs Zuid-Afrika. En dat geeft eigenlijk heel snel toegang tot diverse ontwikkelingen en tot het opschalen van onze resultaten. Natuurlijk is dat niet de bedoeling dat we dat voor onszelf houden. We zijn er voor de wijnbouwer en we nodigen die dan ook heel regelmatig uit. Op die 10 jaar hebben we al 20 demos en open deurdagen gedaan, 12 studieavonden. En dat is het eigenaardige. Voor de meeste andere teeltroepen wat we verwerken, zijn we meestal blij als we 25% van de telers aanwezig hebben op onze open deurdag. Voor wijnbouw gebeurt het heel regelmatig dat we 200% of meer van de professionele wijnbouwers aanwezig hebben. Dat toont aan dat je heel veel interesse hebt in die wijnbouw, dat je heel veel potentiële starters hebt in die wijnbouw en duidt eigenlijk aan hoe dat die wijnbouw in Vlaanderen nog kan evolueren. Daarnaast hebben we ook die contacten met die buitenlanders. Dus we nodigen op die open deurdagen, op die studieavonden, nodigen we ook regelmatig buitenlandse sprekers uit. Want het is absoluut niet de bedoeling dat we denken dat wij het warm water terug gaan uitvinden. We moeten ons wagonnetje aanhaken aan de state of the art die in het buitenland is. Dus opnieuw die Chinese strategie. Voilà, dat was mijn verhaal, zodat u bekend bent met dat kennis- en onderzoekscentrum Wijnbouw dat ingebed zit in PC Fruit. En ik wil zeker ook nog deze 2 mensen bedanken. Mark van de Put als toenmalige voorzitter in 2014, die heeft eigenlijk de beslissing genomen met Salkmiddelen om dat onderzoek uit te bouwen. Verder gecontinueerd door Inge Moors. En op die manier kunnen wij eigenlijk continu de Vlaamse wijnbouwer en zeker natuurlijk ook de Limburgse wijnbouwer onze service aanbieden. Dank u voor uw aandacht.